Welkom, STEENBOK. Gefeliciteerd met je verjaardag. Dit is een jaarlezing voor de mensen dat is geboren 6 december. Sorry, it's gebeurd 6 december, dames en heren. Dat komt terug in this new year, okay? Alright, so this lezing is van 10 januari. Mensen dat is geboren 10 januari tot en met 16 januari. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment. It is a year from new start. New start. The new start heeft mee te maken met je materialistic, je bezetting, je creëer on new materialistic geld, je brengt geld in je leven. Je gaat focussen op je financial world, okay? Dus de 7 van Pentacles, dat is de energy for this year. En wanneer we bekijken de 7 van Pentacles, de 7 van Pentacles heeft mee te maken met new start with project, new beginning. Als sommige van jullie willen zwanger raken en je hebt problematische situatie, het gaat je lukken in deze timeline. Dus hoop voor some sort of a balance. Sommige van jullie gaat trouwen, sommige van jullie gaat samenwonen, sommige van jullie gaat achterkomen dat je partner heeft iemand anders, sommige van jullie gaat achterkomen dat je vader heeft tegen jou gelegen, sommige van jullie gaat later mensen in authority recognize that there was some sort of a fraud. Heel veel van jullie gaat je tweelingvlam ontmoeten, je tweelingziel ontmoeten. It is a positive, krachtige year. Dames en heren, hoe dit werkt is dat iedere rij werk je iedere maand. Dus als je bent geboren 10 januari, je werkt alle rij tot je komt terug naar je volgende verjaardag, oké? Dus als dit is je eerste keer, hoe je leest deze en hoe je snapt deze lezing, is dat iedere rij is de dag van wanneer je bent geboren. Dus de eerste rij is de 10. Dus als je bent geboren tussen 10 januari en 16 januari, dan vind je in welke rij val je verjaardag, oké? De middelste rij is de rij van de 13 januari. En 13 januari is de energie dat gaat jullie iedere maand heeft mee te maken met, oké? En het heeft mee te maken dat je balance je financial status en dat mensen recognize dat daar was mensen dat het de waarheid niet gesproken. En mensen is nou van achter gekomen. En zoals als jullie STEENBOK mensen help anderen om dingen te leren, te snappen. Communicatie is zeer belangrijk. En jullie moeten echt eerlijk en oprecht communiceren over dingen, oké? Geen dingen achter de mouw houden, dat kan je niet helpen in this year. Voor een jaarlezing of voor een verjaardaglezing, omdat jullie kunnen gewoon een jaarlezing nemen, omdat je geboren in januari, oké? Jullie zijn de enige STEENBOK dat kan een jaarlezing. Ik altijd adviseer mensen een verjaardaglezing om te nemen. Wanneer je neemt een verjaardag mensen, is dat je ziet van je verjaardag, de datum van je verjaardag nou, tot de volgende jaar de datum. Jullie STEENBOK en Waterman mensen, dat is geboren in januari, is de enige mensen dat kan doet een New Year's resolutie van wekens dat je bent in de eerste maand van de jaar geboren, oké? Dus voor sommige mensen bestel altijd de verjaardaglezing, omdat ze wil zien van zijn verjaardag hoe iedere maand en wat te verwachten, oké? Dus als een zaken, of je hebt een ondernemer, of een career, whatever it is, komt op in dat lezing. De lezing kan op de 2 uur lang van wekens door. Ik verbreek het iedere maand. Ik bekijk liefde, ik bekijk werk en career. En ik bekijk de meest belangrijke dingen
waar zit de aspect van welke sterrenbeeld heb je mee te maken, wat zit in alle huizen, iedereen heeft 12 huizen, wat gebeurt, waar zit je geld, waar moet je opletten, dat soort dingen. Ik denk dat het is hetzelfde als 85 uur. Het is een 2 uur lange lezing, omdat het is getailored aan je bent als een persoon. En daar kom je achter en daar krijg je heleboel goed informatie om jezelf te verbeteren als je gaat hier door, oké? Omdat veel mensen snappen niet wat de lezing doet, omdat je werkt met mensen om zichzelf te verbeteren. Dus de life coaching is waar met de lezing. Je coach een persoon omdat je ziet wat komt op. Je laat ze even weten hoe ze moeten daarvoor werken. Oké, omdat heel veel mensen, dit is een beetje nieuw. Dit is een baby voor Nederlandse. Soms, niet iedereen. Oké. Alrighty. This lezing voor mensen die werken in overheidsinstantie en dat soort of ding. Sommige van jullie gaat even laten opleven corruptie, oké? Dus als je bent een ambtenaar of zo, je gaat even zien corruptie in een corporation institution of dingen dat is gebeurd, dat is niet door de bocht, oké? Je gaat even recognize problematic situatie, family problematic situatie, data en proces dat niet goed lopen. Dus als je bent geboren 10 januari tot en met 16 januari. This year is een jaar waar heleboel van jullie steenbok komen achter en recognize heleboel dingen, oké? Nou, we gaan het even bekijken. Dus we beginnen, als jullie weten, Central Energy. En schrijf dus op 44. Dit is de veer van, dit is een heleboel van jullie gaat echt iets hebben mee te maken met een ram. Een ramman, sommige van jullie hebben huwelijksproblemen. En de mensen dat hebben huwelijksproblemen en oplossing en een balance komt voor jullie mensen. Oké, sommige van jullie gaat even weglopen van je huwelijk, dat soort dingen. Especially mensen dat is geboren met een ram of een Leo. Jullie gaat weglopen van je huwelijks of de samenleving contract of wat. Dus verwacht dat in dit jaar niet iedereen, maar sommige van jullie. Alright, we gaan even kijken. Heel veel van jullie hebben grote problemen met een ram in dit jaar. En deze ram, je komt achter dat een ram had niet de waarheid gesproken. Oké, dus jullie steenbokken gaat even op zoek naar de kern van de waarheid over een ram. En recognize dat een ram en zijn vrouw had de waarheid niet gesproken. Dus dat is het je ouders? Is het kennis? Is het mensen dat je weet? Oké. De goed nieuws is dat vrouwen die proberen kinderen te krijgen, dit is een jaar dat het gaat je lukken. Oké. Nieuw liefde komt op voor een heleboel van jullie. Oké. We gaan even kijken. Mensen dat is geboren 10 januari. Een ramli of boodschappenman probeer some soort van brik te krijgen of informatie te krijgen. Om some soort van nieuws story te krijgen. En mensen gaan nou recognize wat deze man heeft gedaan. Oké. Dus het is een situatie waar mensen komen achter dat een ramman heeft gebruikt een watermanweeskal of tweeling om een brik te vervangen aan de volste benodigdheid. En mensen nou recognize wat deze ramli of boodschappenman heeft gedaan. Mensen is nou op de hoogte over de oneerlijkheid van deze ramli of boodschappenman. En mensen nou recognize dat deze man hebben some soort of oneerlijke
spelletje gecreëerd dat was niet gebaseerd op de waarheid en de feiten van de echte kern, de kern van de waarheid. Dus deze man heeft, in other words gezegd, verbruikt mensen om bij some sort of a new start te krijgen en verbruik jonge mensen. Oké, manipuleer jonge mensen om dingen te doen voor een nieuwe start voor hij om te krijgen, hij en zijn vrouw. En nou alles is nou boven water gekomen en nou mensen recognize dat deze man heeft gemanipuleerd een situatie om some sort of a new start te krijgen en some sort of a break te krijgen. Okay, mensen now recognize this. This is a good year voor een heleboel van jullie, omdat een heleboel van jullie gaat nou recognize dat deze man had de waarheid niet gesproken. En ik denk dat dit is waar jullie recognize als je vader of iemand dat je werkt met, je recognize dat deze persoon had altijd nooit de waarheid gesproken. En het is een situatie waar sommige van jullie gaat weglopen van deze persoon. Dus als je bent geboren 10 januari, je hebt echt mee te maken met een rammelie of boodschappen persoon. En de kern van de waarheid komt even boven water. En ik zie sommige van jullie gaat beslissing maken om gewoon weg te stappen van deze persoon. Een heleboel van jullie hebben mee te maken met je man of je vader of some soort of masculine, mannelijke figuur in je leven. Maar jullie krijgen some sort of a new start en deze persoon, mensen komen achter wat deze persoon heeft gedaan, oké? Mensen gaan even recognize dat deze man heeft some sort of a bericht gegeven hoe deze man heeft, en especially een leeuwman, mensen gaan nou recognize dat een leeuwman in de verleden had some sort of a bericht gestolen om some sort of a new start te krijgen. Mensen komen daarachter, oké? Voor jullie hebben een new start. Een new start komt op voor jullie. Mensen dat is geboren 11 januari. Jullie vrouw heeft iets mee te maken met je man. Problematische situatie voor jullie vrouw en je man komt tot een eind. Jullie vrouw dat had issue en problemen om some sort of a new start te komen. Mensen nou recognize dat heleboel mensen hadden niet de waarheid gesproken. Data en informatie is nou opgeleverd waar mensen gaat terugkrijgen en recognize dat heleboel mensen had niet de waarheid gesproken. Dus ik zie dat jullie dat is geboren 11 januari. Jullie vrouw krijgt some sort of a new start omdat het zo is. Dus mensen proberen jullie vrouw onder de bos te gooien en nou recognize dat there was some sort of undesirable play waar een boodschappenman gaat jullie helpen om uit deze oneerlijke spelletje uit te komen, omdat een boodschappenman gaat instappen en recognize dat mensen had creëerd heleboel chaos rond jullie. Dus dit is best wel positief. Heleboel van jullie gaat iemand ontmoeten, heleboel van jullie gaat samenwonen, heleboel van jullie gaat even een nieuwe liefde, open up je hart naar een nieuwe liefde en dat is goed. Moeilijkheid voor u en je man is nou over omdat mensen nou recognize de oneerlijk spelletje dat was creëerd. Dus het is geen problematische situatie tussen u en je broer of zus. Komt tot een eind en some sort of a oplossing komt. Dus dat is zeer positief. Dames, je krijgt some sort of a new start omdat mensen had je reputatie kapot gemaakt en nou mensen recognize dat heel veel mensen was niet eerlijk en dat is goed. Dus gefaciliteerd, je hebt de energie van 4 en 8 en een heleboel van jullie krijgen alle de moeilijkheden dat jullie hadden meegemaakt en de obstakels dat was in de weg is nou weggeweken. Dan we gaan even bekijken de energie van de lovers. En dat is voor de mensen dat is geboren
12 januari is een good year. Een heleboel van jullie gaat trouwen. Een heleboel van jullie rechtszaken over kinderen. Je wordt succesvol. Een heleboel van jullie gaat het stevig staan in je schoenen. Wanneer je hebt mee te maken met de waterman, weeskol of tweeling. Een heleboel van jullie gaat nou recognizen dat de waterman, weeskol of tweeling wil terugkomen. En jij bent zoiets als nee, is goed. Een heleboel van jullie komen achter en hebben some sort of hoop voor de genezing van je hartchakra. Some sort of verdrietige situatie komt nou tot een eind. Je gaat het wegzetten, omdat je recognize dat je moet jezelf genezen, oké? Dus nieuw liefde komt binnen en een heleboel informatie komt uit. Een heleboel van jullie krijgen een nieuwe start met some sort of ondernemen, omdat mensen recognize dat je bent geen slechte persoon. Mensen leiden je reputatie te beschaden, maar je bent best wel een goede mens. Een heleboel van jullie gaat een waterman, weeskol of tweeling ontmoeten. Deze persoon wil best wel some sort of a relatie. Ik zie een kind. Een kind is geboren of deze persoon gaat werken met jou om some sort of a problematic situatie op te lossen. En mensen gaan jou helpen. Dus ik zie help als je vader is een waterman, weeskol of tweeling. Deze persoon gaat je helpen om some sort of a problematic situatie op te lossen. Vanwege doordat je vader of zo gaat even recognize that there was problems. Sommige van jullie willen legal problems, rechtszaak hebben, kinderbijslag, dat soort van dingen, maar het wordt oplossen in this year. Het is een jaar van liefde. Liefde komt op voor jullie. Je kunt je tweelingziel ontmoeten, dat soort van situatie. Relaties, nieuwe relaties en mensen dat proberen een kind te krijgen, dat gaat je ook lukken. Dus een positieve year voor nieuw start met ondernemen is zoals als je ondernemen gaat oppikken, mensen gaan nou recognizen dat je bent altijd goed bezig met de dingen wat je doet in je leven. Dus jullie hebben 4 en 5 emotional problematic situatie zet je weg. Je gaat dadelijk praten. Je gaat alles open en bloot praten. Zodra mensen weten wat ze het gespeeld en hoe mensen kan je oplossen. Of help jij om problemen te oplossen. Dus ik zie, sommige van jullie gaat gewoon jezelf bloot even zetten om mensen te weten precies wat je voelt, hoe je voelt. En doordat komen mensen jou te helpen. Dus dat is best wel goed. Dan zien wij, we gaan even verder naar de mensen dat is geboren 13 januari. 13 januari is een goed year voor jullie, omdat jullie gaan nieuwe start even gaan maken. En het is goed omdat jullie gaat even helpen om mensen te recognize dat er some sort of a communicatie over een kind was niet recht, oké? Mensen proberen je kind even in problemen te sturen en ik zie dat sommige van jullie zitten een situatie te balancen en je kind te beschermen. Omdat mensen hadden je kind gewoon in dingen gegooid. Zoals je kind heeft iets gedaan dat je kind heeft niet gedaan. En dit is een situatie waar ik zie een heleboel van jullie beschermt je kind. Omdat je weet dat je kind heeft iets niet gedaan. Je weet het. Je weet dat mensen hadden je kind tegengewerkt. En nou alles is nou boven water gekomen. Dus het is een good year, omdat nummer 77 en een heleboel van jullie dat geboren januari 13 gaat een heleboel informatie even ontwikkelen, open, laat mensen weten dat er was dingen dat gebeurd dat was niet door de boek. Het heeft mee te maken met kinderen, het heeft mee te maken met andere mensen dat proberen
in some soort van problemen te gooien in het verleden. Je krijgt hulp op deze problemen. Je gaat je kind helpen om deze problemen uit te halen. En dat is best wel goed. Positieve resolutie. Dus nummer 77 is goed. Je bent op de goede weg voor geld. Je gaat even voor jezelf geld gaan verdienen. Nieuw start met ondernemen. Als je ondernemen was een beetje afgegast. Nieuw start je ondernemen. Dat soort van ding. Dat is best wel goed. Nou, we gaan even bekijken de mensen. Dat is geboren 14 januari. 14 januari. Je komt achter precies wat voor problematieke situatie. Issues met je kinderen. Maar goed nieuws komt daar uit. Nieuw contractual agreement. Sommige van jullie gaat samenwonen of gaat trouwen. Sommige van jullie gaat tekenen some soort van nieuw contractual overeenkomst in this year. Het heeft mee te maken met je geluk komt terug. En dat is best wel goed. Dus mensen dat is geboren 14, je hebt is so it says help komt voor jou. En de help komt van door jezelf om iets te ontdekken. En door dat creëer je iets nieuws voor jezelf. Waar je creëert heleboel positieve situaties in je leven. Dus je krijgt je geluk terug. Oké? Dus zo het is voor jaren je geluk was van je afgenomen. En nu je geluk komt terug. Dus dat is goed. Een heleboel van jullie hebben iets mee te maken met de rechtbank of zo. Some sort of rechtszaak, de rechtbank en dat soort van situatie. En nou alles is nou boven water gekomen. Alles wordt gebalanceerd uit. En sommige van jullie krijgen some positive news start. Maar ook nieuwe liefde komen in je leven. Je krijgt best wel nieuwe kansen voor jezelf. Je creëert en open up nieuwe deur en kansen voor jezelf. En dat is goed. Afstuderen is goed voor jullie ook. En je slaapt met een hoge slaapcijfer en dat is goed. Dus als je some soort van afstuderen, het gaat goed, oké? Dus positive year. Heel veel van jullie gaat even in jezelf en van daaruit, dat noemen wij de hermit mode. Je gaat een heleboel dingen oplossen. Vanwege dat je gaat echt jezelf opzoeken. En door dat krijg je en zie je waar je kan dingen verbeteren in je wereld. En dat is goed. Gefeliciteerd. Dan kijken wij de mensen dat is geboren 15 januari. En nog een goed jaar voor jullie. Je verwijderen een heleboel problematieke situaties. Een heleboel van jullie behind some sort of a oorlogs. With a scorpionnetje. Een heleboel van jullie besluiten dat je gaat even verder met je leven. Je gaat je geluk terugnemen. Nou, een heleboel van jullie dat was getrouwd of samen wonen voor een heel lange tijd. Het ging niet goed. Je besloot dit jaar om je geluk terug te pakken. En hoe doe je dat? Is dat je gaat besluiten als je gaat verder of je gaat niet verder. Doordat je besluiten om je geluk voor jezelf even in te halen. Je besluiten, hey, weet je, ik ben op een pad voor een tijdje. Ik recognize dat deze pad doet me niet goed. Ik ga het even verder gaan zoeken. Ik ga het even mezelf gaan vinden. Ik ga het even achterkomen wat is het beste voor mijzelf en niet voor anderen. En doordat weet je wat je moet doen. Weet je hoe je moet dingen voor jezelf even gaan regelen. Weet je. Je vindt de innerlijke kracht terug. It's so it says your energy was completer. Your energy was open and completer.
En nou, je probeert je energie terug te brengen in balance, oké? Dus je bent niet zo all over the place. Het is zoiets als je bracht je energie terug, oké? Je neemt innerlijke gerust voor jezelf en je vindt jezelf terug. En dat is best wel goed. Dus dit wordt een positieve year voor jullie, omdat je geluk kom je terug, oké? Je hebt voor een hele lange tijd je lopen, vrij round, je weet niet wat te verwachten, en nou is zoiets als opeens je recognize waar je liep vast in je leven, en je gaat dat even voor jezelf bijwerken, bijstellen. Oké, je komt jezelf achter. Je gaat even nou recognize, hey, hier, dit moet ik loslaten. En gaat op zoek naar mijn geluk. En dat is goed. Dat is gefaciliteerd. Goed nieuws komt binnen. Daar zie je positieve nieuws komt binnen. Als we bekijken de mensen dat geboren 16 januari. Het is een jaar waar jullie mannen is zwaar verdriet. Zwaar verdriet voor je vader. Iemand is zwaar verdriet in je leven. Een heleboel van jullie is nou zwaar verdrietig vanwege doordat sommige van jullie recognize dat een kreef en een leeuwman. So, als je bent getrouwd of in zo'n soort relatie samenwonen, contract met een kreef en een leeuw, je gaat even nou recognize dat de situatie is niet goed. Heleboel problemen, heleboel problematische situatie en het loopt niet goed en je gaat besluiten afscheiden van deze mensen te nemen. Dat is verdriet, omdat sommige van jullie iemand kunt je tekenwerk of iemand kunt je iets doen. Verdriet voor je vader of verdriet voor jullie mannen. Dus hier is een jaar van verdriet ook en de verdriet komt door vriendenkennis en coworkers dat hebben dingen gedaan dat was niet door de bogen. Je wordt door deze wijk geslingerd, zeg maar zo. En nu je stap out. Omdat je recognize, dit is niet wat ik wil in mijn leven. Hier moet ik niet zijn. En je gaat echt uitstappen van een grote problematische situatie. Dat mensen buiten je omgeving have gecreëerd in your world. En je recognize, hier wil ik niet zijn. Dus ik zie scheiding, kom op. Een heleboel van jullie gaat echt stevige communiceren tegen mensen. Laat mensen weten waar en hoe staan ze bij jou. Het is een jaar waar een heleboel van jullie gaat gewoon oprecht en duidelijk communiceren over een heleboel problematische situatie. Oké, vooruit gaan. Sommige van jullie kunnen een nieuwe auto gaan kopen. Sommige van jullie gaat nou vooruit gaan in het leven. Omdat sommige van jullie nou komen achter. Dat daar waren dingen dat gebeurd. Dat was niet boven water. En je gaat het recht zetten. Dus het is een goed jaar, dames en heren. Geniet hiervan. Ik wens jullie een fijne, positieve jaar van alignment. En voor de rest, ik zal zeggen. Sta stevig in je schoenen. Laat de mensen jou niet verleiden op een verkeerde pad in je leven. Maar neem je kracht terug. Namaste.